Roy Dekkers, wij zijn hier in Assen. Hoe voelt dat voor zoveel mensen? Ja, hartstikke leuk natuurlijk. Altijd mooi als je op zo'n evenement mag optreden. Het is hier 3 dagen lang volop feest. En ja, de sfeer zat er net ook al goed in, dus ik heb genoten. Ze zeggen altijd, Brabantse nachten zijn lang en feest. En dat is ook wel natuurlijk. Maar ik moet zeggen, hier in Assen kunnen ze er ook wel iets van. Dus ja, ze komen natuurlijk ook wel van ver. Ze komen niet alleen uit Assen, dus het is moeilijk te vergelijken nou. Maar ja, ik moet zeggen, het is allemaal gezellig. Roy, en nou heb jij vanavond je nieuwe single gedaan. Heb je hem al vaker gedaan in live? Nee, ik heb hem live nog niet gezongen voor de rest. Ik ga van het weekend, want je zegt ik heb hem net gezongen. Ik heb hem net niet gezongen, dat was een cover wat ik net heb gezongen. Ik ga van het weekend ga ik er voor de eerste keer zingen in ieder geval. Ik ga hem nog niet uitbrengen. De nieuwe videoclip gaan we binnenkort opnemen. Die zal ongeveer binnen 1,5 maand, 2 maanden klaar zijn. En dan, als het goed is hij ook te zien op TV Oranje. Op welke feesten of evenementen sta je de komende tijd? Komend weekend staan we op Podiumpop in Boekel met vele bekenden. Ook René Schuurmans die vandaag dus ook hier is en ook vele andere toppers. Dan hebben we 12 juli nog een grote optreden staan in Loosbroek. Ook met vele bekenden. Uit mijn hoofd 19 september, een heel groot evenement met hele grote namen. Ik mag nog geen namen noemen, dat mag ik nog niet aan de grote klok hangen. Maar ik kan je vertellen, de top van Nederland. En ja, nogmaals, ik ben hartstikke trots dat ik daartussen mag staan. En we zijn natuurlijk in het beginstadium. We willen allemaal zo ver mogelijk komen. Dus om daar op dat podium te mogen staan, op zo'n grote podium, is natuurlijk altijd geweldig voor ons.